collega's van mijn pa, mami en Abigail. Ik wil graag nemen op een reis van mijn pa's leven als een rolmodel, gelovige, gezinsman en een pa. Hij was mijn pa, so basically het hij alles voor mij betekend. Hij was mijn steunpilaar en iemand waar ik op wie ik kon vertrouwen. Hij was dus intelligent en daar zit ik alles zoals van het leven bij hem geleerd. En hij heeft alles van het leven voor mij verteld, zoals als niks wat hij mij niet geleerd heeft. En ja, ik was en is nog steeds lief voor. Ik en mijn pa was dus close, maar niet zoals mensen gewoonlijk, zoals wat mensen bij elkaar zo. Maar ik en mijn pa was zoals, hij heeft altijd tijd gemaakt voor mij zo. En zoals als ik een behoefte had, hij heeft eigenlijk voor mij zo goed als kop, maar ik weet dat hij mij zoals, ik zou zoals naar mijn ma toe eerst gaan en dan zou ik van gevraagd of ze heeft bijvoorbeeld voor mij geld heeft of zo. En als hij niet heeft, zal ik mijn pa vragen, maar mijn pa was dus, hij was niet geld. Hij was niet spandabel, hij had altijd gezegd, ons moet sparen en weer door met geld te werken. Zo. Maar als ik mijn geld geef, dan heeft hij altijd genoeg en recht gegeven. En hij wou gaat dat ik moet ook sparen, dat zit hij mij nooit bij je geld te geven. Ik weet nou hoe om te sparen en wat om met geld te maken mag gaan. Maar zoals uit mijn gezin van meisjes, zoals hoe een mens kan verleiden. Ik geloof mijn pa was, of mijn pa de goede keer gaat of gemaakt om mijn ma zoals als zij vrouw te maken, want zoals zij toch. Zij helpt ons altijd, zij heeft om altijd gehaald. En alle auto weer was dus aan die alle dieren gediend. En dus kom als ik zo blij dat ik een paar zoals mijn pa gehad heb. Want hij heeft dieren gediend. En hij heeft ons ook geleerd hoe om heren te doen en wat, hoe om heren te prijzen. Dus hij heeft ons al van klein tijd af geleerd, Bijbel lees en. Hij heeft ons van klein tijd af geleerd, Bijbel lees. En hij heeft die boeken van die Bijbel opgezet, laat opzet. En ik kan nog genoeg dat ik toen ik alleen was, enigste kind, en het was voor mij, het was nog niet, het was die ideale leven, want alle aandacht was op mij. Maar mijn zuster Boris was aardig iemand om met wie mijn pa zoals liefde kon delen en mijn ouders ook en wie ons samen zijn familie liefde kon delen. En zoals ik heb altijd het gevoel dat mijn pa is liever voor mijn zuster als voor mij. En ja, ik was nogal zoals een beetje jaloers. En, maar mijn pa had zoals altijd uit mijn zuster bij dingen geleerd, ook van het leven van de Bijbel, uit ons leren bid. En ja. Maar ik heb dus een probleem gehad dat mijn pa zo'n liever was voor mijn zuster, want ik was zelf net zo, of is nog steeds net zo lief haar. En hij daar altijd uit voor ons bij de school gaan afleiden in de ochtend. En later heeft hij voor mij en mijn ma bij de school gaan optellen. En ja, ze is ons gereden in de kaart nou en dan zal. Hij was eigenlijk zo'n snaaks van mij, zoals hij erbij gelachen, maar wanneer hij gelachen was, die moeite werd, want mensen erbij, het was dus bij speciaal. En zoals, van klein tijd zelf heeft mijn pa mij geleerd hoe om te leren, zoals hij altijd voor mij gezegd, hoe het moet opzommen en zoals hij mij bij je gehaald met mijn wiskunde, want dus dat was een van zijn hoofdvakken waar hij goed was, want hij zoals bij de kerk financiën gedaan. En bij zijn werk was hij ook zo'n rekenmeester, ik zie zeker. Zijn collega's wat hij zal zeker maar weten. En ja, ach. Mijn pa had ons altijd geleerd om lief te doen voor elkaar en altijd voor elkaar iets te geven. Alles zit in de kaartje of zo op vadersdag, op verjaarsdag, kerstfeest, enig iets. Net zodat hij persoon ook speciaal voelt. En ons zit ook altijd zoals op vadersdag. Voor mijn pa iets gegeven om te danken voor die pa wat hij is. En zoals hij zo'n kaartje wat, dit is mijn pa, dit is de beste pa in die omgeving. Baie dankie dat dit mij van God leert.
I love you. En ik dank, of alles het ik, alles het mijn zuster, ons dezelfde paar gehad. En ik was altijd was zeker even lief voor. Maar wie even het opschrijven, het maakt niet zaken. Waar die op staan is waar. Dus mijn pa van mij en mijn zuster, dus ik geloof, geen naar ogen draad. Dat is ons auto wiskundig. En zij doen ook nog, zij niet nogal, zij doen bijna goed op school. En ik wil ook mijn pa danken dat hij aangeleerd is. Dat hij net aangeleerd van school en van zij dat zij moet aangeleerd. Zodat zij ook in die leven zus kan uitstijgen en succes maken van haar leven. Ik heb dus de grootste respect nog steeds voor mijn pa. Voor die liefde wat hij voor mijn ma gehad heeft. Hij dus haar respecteert. Hij had altijd van soms wanneer zij bij de werk was en aan de zachte prijs die er iets waar te brengen. En zo heb ik het geloof dat het bijna romantisch is. Ik heb ook zeker mijn eigenschappen bij om gekregen. En mijn pa nog gewerkt heeft, dat ik zoals altijd zoals bij een keer in de week door bij zijn werk gegaan en net zoals haar gechilld bij hem. En ik heb ons nog bij haar gekomen, heb ik altijd welkom gevoel. Want het heeft net het gevoel alsof ik haar bewoord. Ja, mijn pa is dus altijd op vakantie gevat en zoals naar Durban toe, P.E., Kaapstad. En het was altijd lekker. Hij had dus altijd favorite songs gehad. Ik kan nog niet de artists onthouden, niet, maar ik zal nooit, als ik het hoor, zal ik het nooit vergeten. En ik zal, als ik het hoor, zal ik altijd aan mijn pa denken in hoe onze vakanties gegaan zijn. Met die vakanties zitten ons basically bederf. Onze, dus, als ons dus Kaapstad was, het ons dus elke avond, elke tweede avond misschien, aan een restaurant geëet of pizza's besteld, takeaways. Of soms heeft mijn ma zelf kost gemaakt en mijn pa teruggaf van gauw hij was bij de van kost en ik ook. Om naar de foto's te gaan was dus om die tijd samen met mijn pa te herleven. Mijn pa was een wonderlijke man en alles wat ik en mijn zuster waren was te danken aan hem. Ik geloof dat niemand zal hem vergeten, vooral niet mijn ma. Ik wil net dankje zeggen dat jullie aan mij geluisterd hebt en dankje voor die wat de rol in zijn leven gespeeld heeft. Dankje mami voor die deugzame vrouw wat mami voor Daddy was. En dankje Abigail voor die wonderlijke dochter wat zij ook voor Daddy was. Daddy dankje voor die persoon wat Daddy was, die pa wat Daddy was. En die voorbeeld wat Daddy altijd gesteld heeft. En dankje dat Daddy zo'n wonderlijke man was. Van mami. Ik zal nooit van Daddy vergeten en Daddy zal altijd van mij uitblijven. Back when I was a child, before life removed all the innocence, my father would lift me high and dance with my mother.